Ligaron me grontapu, afenda kabempu. Ligaron me kilipisma, en de ben mooi futuro. Maar de basis is liefde. En als ik ook denk aan sterke vrouw, dan denk ik aan Spreuken 31. Hè? Daar staat die geweldige vrouw. De schepping is onvolledig, omdat de vrouw er nog niet bij was. Zonder de vrouw was de schepping incomplete. Tijdens die eerste lockdownperiode, toen was het total lockdown, kan ik me heugen dat er een moment was dat ik zo depressief was. En ik gewoon tegen de Heer zei, Heer, ik heb een lieve man, ik heb een lieve dochter, maar zo opgesloten zitten binnen is niet mijn ding. Geef niet op als je hulp nodig hebt. Zoek naar die hulp. Schaam je niet om te vragen naar hulp. Maak je niet kleiner. Maak je juist een sterke vrouw dat je voor jezelf wil opkomen. En je de wereld wil laten zien dat jij die sterke Dranga Uma bent. You know that